eigenlijk ontstaan vanuit het feit dat we best wel inefficiënt met auto's omgaan in steden. Bijvoorbeeld 40% van alle autoritten is korter dan 2 kilometer en blijft in de stad. En wij willen een alternatief zijn voor die veelal ook onnodige autoritten. En daarvoor zetten we deelscooters in. Dat doen we succesvol in meerdere steden. En we hebben nu ook eindelijk een vergunning in Nijmegen. En volgens de vergunning mogen we 100 scooters plaatsen. Dus dat gaan we doen. Nu worden er dus 100 scooters in Nijmegen geplaatst. Maar Jack hoopt dat het daar niet bij blijft. Nou, dit is echt een duidelijke pilot. Dus we gaan kijken van hoe goed werken die 100 scooters nu. En hoeveel onnodige autoritten gaan die vervangen. En als dat positief is en we hebben niet al te veel klachten, dan gaan we zeker met de gemeente in gesprek om daar meer scooters neer te zetten. Er is sinds de komst van de deelscooters ook veel overlast van de voertuigen, maar Check heeft een systeem bedacht waarbij ze denken dit probleem op te lossen. We proberen primair op te lossen met onze gebruikers. Dus we hebben 100.000 gebruikers die maken dagelijks gebruik van die deelscooters. En we hebben een beloningsprogramma ontwikkeld waarbij mensen kunnen sparen voor gratis ritten. Dus op het moment dat jij je scooter goed parkeert, dan kan de volgende gebruiker jou gratis minuten geven. Door gewoon een duimpje omhoog te geven. En op die manier word je beloond doordat je de scooter goed parkeert. En daar hebben we dan, als je aan de ene kant beloont, hebben we aan de andere kant ook straffen. Dus als iemand te veel negatieve parkeerbeoordelingen krijgt, bijvoorbeeld 3 in een maand, dan wordt hij ook tijdelijk geblokkeerd door ons. En het is ook zo dat als je de scooter verkeerd neerzet en we moeten hem verplaatsen, dan wordt er ook een boete door ons opgelegd van €50. Wat nou als er een burger is die neerzet dat de scooter niet netjes is achtergelaten, terwijl dat eigenlijk wel zo is? Dat zou kunnen. Over het algemeen zien we dat gewoon goed gaan. Dus die mensen die zelf altijd die duimpjes omlaag geven, terwijl de scooter goed staat. En we zullen dan ook niet direct de vorige gebruiker daarvoor straffen. Dus we moeten echt een patroon zien van notoir verkeerd parkeren. En dan wordt iemand geblokkeerd. En op die manier borgen we dus dat alleen maar de goedwillende gebruikers overblijven. Als je constant de scooter verkeerd gebruikt, kunnen de volgende straffen voor je opgelegd worden. Dan word je ook echt geblokkeerd en kun je geen gebruik meer maken van Check. En hoe lang kun je er dan geen gebruik meer van maken? Is dat een tijdsperiode of is dat gewoon voor altijd? In principe doen we dat voor 3 maanden. Word je 3 maanden geblokkeerd en daarna krijg je weer een nieuwe kans. Maar als iemand consequent, en we zien een patroon van verkeerd parkeren, dat slaan we ook op. We hebben dus echt een profiel van iemand, hoe goed parkeert iemand nou? En als dat weer de verkeerde kant op gaat, hebben we ook de mogelijkheid om iemand permanent te weren van het platform.